scolari che da siu kama met ook geshoot en roet een spoor zal ik een beiscalari dus siu van dit snokken jeno na shit bria die we jakken dan wie mooi dan zit valt de helpen de lion die we die is voor kina kora ta is hem te wel sakora ta kina kora sa kun je in Italiaans dat jeno goede lage so shen kormek must niet vallen you Lana sapet je looi je marst je keten je steun je hanje je zanje zie misschien je smenig ik zal die la charlie me keken en direct herken nee kan je design is Lana sapet dan ben je kan tijdig oké dan ben je als scalarig zo een ju she die la haken je ju een ju she je steun je houden je steun zo Lana sapet je looi je marst je keten je steun je hanje je zanje ik is een ju je steun vaat en la als je dat hij in daar dan kun je met je een jietje oké ja goed zelf er is misschien vader zijn je shirts a sheetja a haken in you je shirts a sheetja a haken in you a willen de skaan a wil ik kreanig a wil ik skoog je to werk a wil ik hoog a wil ik chidam a wil ik roja madan de nacht je shirts a sheetja a haken in you je shirts a sheetja a haken in you denk je onder de zelle scalarig ik kan het niet kwalen voor het terras niet onder de zelle je shirts a sheetja a haken in you je shirts a sheetja a haken in you a willen de skaan a wil ik kreanig a wil ik skoog je te werk oh natuurlijk je te werk a wil ik hoog a wil ik chidam a wil ik roja maran de nacht je shirts a sheetja a haken in you je shirts a sheetja a haken in you als ken ik een beetje kijken den tjach wil je tune der mission iPad van mijn schoen route herhalen ik moet niet vader zo en dan gaan we dichtje wat je vindt ken je een tjach ken je een beetje schrijven schies en ja Isaac komt zo ik wil je joy wie hier zijn show dan hij joy wie gafoer als je hier is een show zo veel machine je machine van je mamse tijd in je geef die een tjach gehaald en je uit je steun zo van de mislik van kinder die verhaal zo je machine maar oké scalarig agus híimiisi a gaiithar nu video begéile agus híimiisi a gaiithar. Okay, dos go bí spór acu. Cheery!